Live vanuit Partycentrum All Dutch in de Westreen kijkt u naar de uitreiking van de TV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2015.
De stembussen zijn gesloten. De inwoners van Dongeradeel, Dantumadiel en Kollemeland hebben massaal gestemd. Ook de vakjury heeft haar punten verdeeld. Het is tijd voor de uitslag. Live vanuit partycentrum All Dutch in de Westreen kijkt u naar de uitreiking van de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2015. Dames en heren, hier zijn uw presentatoren voor vanavond, Harm Wijstra en Bouke Koning. Welkom alweer bij de Sport- en Ondernemersverkiezing Noord-Eerst Friesland 2015 alweer live te zien op RTV NOF. Goeie alweer en we maken er een hele mooie jonne van. Het belooft een spannende jonne te worden. De Sport- en Ondernemersverkiezing 2015. De eerste keer eigenlijk dat RTV NOF dit docht. Mooi dat je hem sjoggt naar RTV NOF. En wij gaan er ook griezelijke volle zin aan. Ja? Zo'n categorie gewoon dan. Spannend, ja. Die mensen heel in spannend. Alweer spannend. Het is de eerste keer dat het dien wordt. We gaan een sportverkiezing, een sporttalent, een sportploeg. Maar we gaan al die categorieën. Zo'n uiteindelijk jouw voor awards. Zo'n award jou voor Daar sport. ze. Ja. Ze zien er mooi uit, alsjeblieft. Hele mooie trofeeën die we in ieder geval mee krijgen. Sport hebben we natuurlijk een aantal categorieën. Sporttalent, de sporter en de sportploeg hebben we ook nog. Dus dat belooft ook heel spannend te worden. Ondernemers hebben we. Ja. Starters Ja. hebben we. De ondernemer van het jaar, de onderneming van het jaar. Wordt het Probo, wordt het Veenstra Transport of wordt het toch Damstra? Ben ze in een seel? Ja, toch? Ja, zeker. Gelukkig, ze winnen er. Maar ook de sportploegen. Van Waarden bijvoorbeeld is nomineerd. Ja. Srusterveen is direct volgens mij. Ja. Die had het meeste volume. En release dan? Waar is release? Ja. Oh, dat belooft wat. Dat belooft wat. Volgens mij kunnen we wel beginnen, dacht ik. We maken er een mooie jongen van. Ik zou zeggen, we peilen de sfeer even in de zaal. Harm, ga die kant vast op. Oh, stuur me nou voor. Ja, ik stuur daar voor. Nou, We best gaan dan. beginnen. Hoi. Harm Wijstra, dames en heren. De Sport- en Ondernemersverkiezing 2015. Harm die maakt er voort een puinhoop van. Dat wordt al ik lezen nog 4 gooit. We gaan beginnen. Zo'n categorieën hebben we. En ik lees hem nog even uit hoe het eigenlijk in zijn werk gaat. De Aar aan de Maan, HGM, Noord-Friesland, alle jaar nomineerden aan je kind. Je mag RTV NOF mailen kind. Waar vinden je dat er genomineerd worden moest voor een van de prijzen in de categorieën die we correct opnamen? Nou, dat hebben we weten. We hebben een verschrikkelijk volle naam gekregen. Een vakjury had daaruit per categorie een keuze maken. Maar toen kwam Noord-Friesland weer aan bod. 3 genomineerden per categorie. En daar kon je hem voor stemmen. Nou, dat hebben we ook weten. Want de eerste dagen hier in onze internetsite zit heel zwier. En we gaan een hele prutte stem binnenkregen. Maar liefst krap on 10.000 keer is er stemd. Via internet, via de post. We gaan een prutte bon kregen. Dus we moesten alles met de hand tellen. Maar hoe bepalen we nou de winnaar? We hebben de publieksstemmen verdeeld over de categorieën dat ze binnen. En stel je voor, er binnen in één categorie 1000 stemmen binnenkwamen. De vakjury in die categorie had hetzelfde aantal stemmen dan te verdelen hadden. En de jury besteedt per prijs uit 4 meesken. Dus elk mochten ze ook nog eens 250 punten verdelen. Dat betekent dat het eigenlijk wat u betreft zeer democratisch rondgang is. En bij een aantal categorieën wordt het ook een heel close call. Dus het belooft een hele spannende jonne te worden. We gaan beginnen met de allereerste categorie van de jonne. En die mag ik voorstellen vanuit het gezelligste plak, denk ik. Ik ging voort naar achteren naar die man hier van Zusterveen, want die steen je lekker aan een pilsje. Talent daarvoor had ik, maar dat is mijn reden vanzelfs, want ze binnen weer promoveerd. Maar laten we eens even gaan naar de allereerste categorie van de jongen. Het sporttalent. Dit binnen de genomineerden. Jacob de Roos. Meervoudig kampioen bij de Nederlandse jeugdkampioenschappen en de allersnelste op de 100 meter schoolslag. Deze zwemmer uit de Westreen zwom afgelopen seizoen diverse Friese records en is geselecteerd voor het talentenprogramma van de KNZB. Jacob staat aan het begin van een glansrijke zwemcarrière. Op korte termijn wil ik de EJK in Hongarije halen. Europese jeugdkampioenschappen en op lange termijn de Olympische Spelen in Tokio en bij een NTC zwemmen. Bij Eindhoven of Amsterdam. Anna-Griet Palmstra. Met haar 5-jarige Friese merrie Imke WD, Fries kampioen dressuur in de B-klasse en nummer 3 op het Nederlands kampioenschap.
Sinds groep 4 van de basisschool rijdt Anna Griet uit Westergeest al paard. Er gaat nu geen dag meer voorbij dat deze Amazone niet bezig is met de dressuursport. Wat zie je hier? Wil ik zo heeg mogelijk in de dressuur rijden. Dat lijkt het me hartstikke mooi om bij de Olympische Spelen bijvoorbeeld te komen. Want ja, dat is al super vet. Mijn vrieskinderen natuurlijk. Gosse van der Meer. Deze 20-jarige wielrenner uit Westerhuizen won in het Duitse Pracht een prestigieuze mountainbike-wedstrijd. Ook bij het NK veldrijden stond hij zijn mannetje met een veelbelovende 6e plek bij de beloftes. Gosse kan uitstekend veldrijden en mountainbiken. Als het even kan wil hij slagen in de wielersport. Stel ik zou wereldkampioen worden en stel ik zou misschien het hoogst haalbaar uit mijn carrière een podium op een NK. Je weet het net, maar ik voor mezelf het gevoel had dat ik alles eruit haal. Dan kan ik wel echt tevreden bij waarom zijn. Drie genomineerden in de categorie sporttalent van het jaar 2015. En helaas, je moet zeggen, je hebt 2 genomineerden staan. Eén van de genomineerden, ieder van de jongen helaas net bij, Jacob de Roos. Hij heeft een hele belangrijke wedstrijd op dit moment. In Amsterdam moest er zwemmen en hij moest wikken en wegen. Wil ik de kans meiden op die award op te halen of door ik die zwemwedstrijd? Hij bleek een echte sporter te wezen en hij ging dus naar Amsterdam. Dus hier bij Jacob heel veel succes in ieder geval met die wedstrijd. Ja, zeker. Maar dan horen het in de wolk, Gossen. Ik zei het al even, ik verredig vies, het spannend. Toch een beetje, toch? Nou ja, het is natuurlijk altijd wel een beetje spannend. Ja, je weet er nooit waar je het wint en uiteindelijk als sporter zijn was het ook altijd winnen. Dus dat is wel belangrijk. Dat geldt denk ik in die sport heel dal. Veldrijden en mountainbiken. Ja, door hast jaren we krijgen en zeggen, we krijgen al heel wat dingen. Maar nou een dilemma. Veldrijden of mountainbiken? Veldrijden. Waarom? Dit seizoen gaat het boven verwachting eigenlijk heel goed. Ik heb inmiddels al 4 wedstrijden gewonnen van 2 internationale. Ja, per week geleden, 3 weken geleden reed ik mijn eerste podium in de profkoers. Vorige week werd ik nog 15 in de profkoers. Dus ja, het gaat eigenlijk wel heel goed. En ik hoop uiteindelijk de stap naar boven te maken. Wat maakt daar nog voor dan? En wat was dan ervan? Nou, ik reed nu nog bij de beloftes, bij onder 23. Dus het is nog... meestal een periode in rieden. Ik ben nu kret 20 en dan uiteindelijk als 23 ben, dan is het of prof worden of net. Ja, uiteindelijk kan er gewoon een tijdje om terug te groeien en ik hoop de stap te maken. En daarvoor ja, degene wat ik nou nodig heb is nog een protte inhoud kweken en een protte wedstrijd rieden, omdat ik pas op mijn sectie in de begang ben. Dus dan mist eigenlijk een heel brede baas die hoorde jongens wel aan. Ja. En ja, uiteindelijk dat komt maar de jaren en maar de wedstrijd en ik krijg elke week beter. Dus ik hoop uiteindelijk een periode even mijn vruchten van te plukken. We houden die in de gaten in de media. Heel veel succes. Ik wil even naar die te gaan, Kriet. 18 jaar, verschrikkelijk jong wat mij betreft nog. Fries kampioen worden, hebben we gekregen. Te redden in het NK en dus kreunest in uw magazine. Vertel eens dat je er elke dag bijna maar bezig bent. Is dat een obsessie of denk je echt, nee, ik wil dit? Nou ja, ik ben bezig, die moet ik verzwaar worden. Ja. Ja, ik kan ze net doorslaan. Nee, dat is. Dan mag je er elke dag heen. Maar doe best kon trainen, neem ik aan. Ja, kan je het de drek nog op mijn kop gaan. Dus. Net als je een goed schema. Ja. Nee, ja, ik ben er elke dag wel mee bezig. Als ik wel tiert haast is, maar ik zit ook op squallen. Dus. Wat was dat nou dan? Wat is die route? Haast dat in de holle? Nou, als dat heel mogelijk komen. Ja. De Nea Ankie? Nou, ja. Tuurlijk. Je bent in ieder geval nomineerd, samen met Gossen en samen met Jacob. Dus dat belooft heel spannend te worden. Heel veel succes en we zullen zien waar die award wint. Maar die moet ik Utrecht worden. Die met een gouden enveloppe en ergens hier in de sale zit Lammert Brouwer. Hij is elk weekend wel te jaren als sportverslagjouwer bij Roenwij Sport. Dat is het sportprogramma van RTV Noord-Friesland. En Lammert had de gouden enveloppe met de winnaar. Dus ik hoop het Lammert er is van die jongen, want er was dan maar weer heel lang staan. Ja, sure, daar is er al. Ja. Hoe is dat, Lammert, om zo'n mooie envelop in handen? Een pracht envelop, pracht. Maar ja, wat erin zit, dat is het allerbelangrijkste. Vooral voor deze sporters uiteindelijk, talenten van het jaar 2015. Hoe belangrijk is het dat we talenten hebben hier in Noord-Friesland? Ja, talenten, ik bedoel, dat is het allerbelangrijkste. Iedere sporter die begint natuurlijk van oude vlieger. En talenten, ja, dat komt er op een gegeven moment uit. In wat voor sport ook. Dus dat is hartstikke belangrijk. Zullen we maar net langer wachten? Nee, ik denk dat het voor de sporters uiteindelijk het allerbelangrijkste is. Dat het zo gauw mogelijk weer de waarde uiteindelijk het talent van het jaar 2015 is. Nou, ik had je van me.
talent van het jaar 2015 van de RTV NOF van Albert Heijn, Gosse van der Beer. Dank u wel. De prachtige oorkonde is van Gosse de Blommen. En ik heb nog een hele mooie check, Gosse, voor die. Van €250 van Level Sportswear om daar te besteden. Alsjeblieft. Hier, en dan komt de sportvraag vanzelfs, hè? Ja, kerst het haast net horen. Ja, hier houdt de bon al voor, dus dat doet er heel goed. Oh, hij houdt de bon zelf. De Blommen voor de vrouw. Gosse, hier is dit te verwachten. Nou ja, het is natuurlijk altijd lastig om in te schatten in zo'n verkiezing. Want ja, ik ben wel nomineerd, maar ja, Annegriet ben ik nomineerd en Jacob ik. En ja, iedereen is natuurlijk in zijn eigen sport heel goed. En ja, dat zei het vaak wel minder hoe ze doet. Denkt van ja, wat het niveau van die is. Bijvoorbeeld, ja, Annegriet hier op de NK's ik goed rieden. Nou, ik op de NK's goed. Jacob hier Nederlands record zwom. Dus ja, eigenlijk iedereen is wel goed. Eigenlijk ben je 3 toppers. Eigenlijk kwad zijn al. Ja, de winner takes it all en dat best ook van Jonne. Ja, van Jan Half volgende week weer hoor. Dankjewel. De eerste award is de Ruud. De kop is drauw, wat goed. We gaan gauw terug met de tweede award, want we gaan er terug met die prijs nu te delen. We gaan naar een bedrijfscategorie en dat is de categorie starter van het jaar. Je weet het misschien wel, dus denk ik, heb een lumineus idee. Ik wil het bedrijfsleven in. Ik heb een idee en dat had nog net 1 oors dien. Daar wil ik mijn bedrijf van maken. Er zijn een hele prutte mensen, ook in Friesland, die dat elke maand weer doen. We hebben een verschrikkelijk volle tips gekregen van hem, waar voor je nomineerd worden moest voor deze categorie starter voor het jaar. En daar hebben we een keuze met de vakjury uitmaken. De starter van het jaar. Dit zijn de 3 genomineerden. Bombi Dokkum. In oktober 2014 is indoor speelparadijs Bombi van start gegaan. Waar ouders lekker een boek lezen of een kop koffie nuttigen, kunnen de kinderen tot 11 jaar zich uitleven. De allerkleinsten in de softplayhoek, de wat grotere kids in de apenkooi. Bij Bombi in Dokkum staat volgens Dirk Kazemier 1 ding centraal: alle gasten moeten een plezierige dag beleven. We zijn een start met een basis. We willen steeds elke keer een stukje uitbreiden. Waarbij we in de zomer de vakantiegangers, maar ik in de wintertijd iedereen binnen deze regio gewoon goed bezinnen kan. Lunchhuis de Lauwers. In april 2015 opende Lunchhuis de Lauwers haar deuren aan de rand van het industrieterrein van Serhuisterveen. Toegankelijk voor toeristen, maar ook voor vrachtwagenchauffeurs. Er wordt gewerkt met lokale leveranciers en de 18-jarige Hinke Wening runt het bedrijf. Het lunchhuis ademt sfeer en gezelligheid uit en is een aanwinst voor de regio. Ik hoop dat ik 50 jaar nog kan zeggen, hey jongens, dit is mijn lunchhuis en misschien wel wie van hem dwaan kan. En ik hoop dat de meesten er dan ik nog van genieten kennen. Zo. Ik zie mezelf 50 jaar nog steeds in mijn lunchhuis staan, maar alle plezier. Opeinstein.nl. Ontstaan vanuit het succesvolle fotocadeau.nl is Opeinstein.nl. Volgens Sebastiaan Rodenboog een jong, energiek en groeiend bedrijf. Het helpt ondernemers bij de online marketing en het opeenkomen in grote zoekmachines. Innovatief en nu al een welkome aanvulling op de bedrijvigheid in Noordoost-Friesland. In de toekomst willen wij van Opeinstein het nummer 1 marketingbureau van Nederland worden. Dit willen wij doen op basis van de successen die we al met de fotocadeau.nl groep hebben behaald. Ja, 3 prachtige starters in Noordoost-Friesland en ze staan hier om je heen. Ik ben van deze man een beetje onder de indruk. Ik viel me net helemaal veilig, maar dat komt wel goed. Ik ben Blue even vriendelijk nog. Ik moet even nog wachten wat de resultaten zijn. Als het net winst, dan slaat me je net van het podium af, hoor. Nou, daar wacht ik nog even nog. Ja. Dit is Bombi Dokkum. Ja, Bombi Dokkum. Het bestaat in april. En ja, eigenlijk nog een jaar hier onderwijs. We zijn lekker bezig, dacht ik. Ja. Ik ga een famke van 4 en die mij graag bij hem komen. Nou, daar ben ik blij om te jaren. Want daar doen we het voor natuurlijk. Dat iedereen mij plezier bij ons bjatje kan. Daar gaat het uiteindelijk voor u al jaren. Ja. Want Dokkum hier net zijn voorziening? Volgens mij in de regio zijn we er echt nog net een indoor gebeuren voor litere band. En wij proberen leegdrempelig te wijzen voor band van 1 tot 11, waarbij de nadruk wel leidt op de opperlegerskwalen 1 tot 8, 1 tot 9 hier. Daar kunnen wij echt wel een leuke voorziening Jan. En iedereen lekker bezig gaan. Ja. En dan begin je en dan wil je nomineerd voor starter van het jaar.
Ja, zeer onverwachts. Ik moet zeggen, ik ben er wel trots op. Ik ben er heel blij mee. En wat uiteindelijk het resultaat wordt. Ik ben al lang blij dat ik hier op het podium sta en dat we nomineerd zijn en dat we schoenen worden. Dat vind ik wel mooi. Ik denk, begin maar bij de grootste man, want dat was dan, dan weet je het, hè. Sebastiaan zit naast me, is van opeinstein.nl. Opeinstein.nl? Wat is dat? Ja, wij zijn een marketingbedrijf en dan denk je natuurlijk van hoe kom je dan bij de naam Einstein? Nou, dat is niet alleen die slimme wetenschapper, maar ook Einstein, één staan. Dus wij helpen andere mensen om met hun bedrijf op één te staan. Dat vinden we ook heel leuk, want we zijn eigenlijk niet met ons bedrijf bezig. Eigenlijk zijn we constant met allemaal kleine bedrijfjes bezig. Dus allemaal MKB'ers, allemaal kleine bedrijven. Zulke bedrijven zou het ook zo kunnen zijn. Ze zou zo onze klant kunnen zijn. En we helpen hun eigenlijk steeds beter in de markt te staan. Maar jij wil op één staan. Ja. Ik heb hier zo'n grote man, die wil ook op één staan. Hoe moet dat nou straks? Nou, dat zit zo. Hij wil op hele andere dingen gevonden worden, want hij heeft een mooi speelparadijs. En wij hebben geen speelparadijs, dus wij hoeven niet met speelparadijs op één te staan. Terwijl het voor hem heel goed is. Dus dat is helemaal geen probleem. Oer paradijs en sprutsen. Ik kom wel eens even terug Soesterveen. En dan wie daar een mooi gebouw op een hoeken eigenlijk van de industrieterrein. En daar zit nog een heel mooi lunchhuis. Klopt. En daar ben je toch verantwoordelijk voor? Ja, klopt. Ik doe het samen met mijn mem. En ik had de kans gekregen erom in Heid. Want toen woest net met een squallen. Nee, ik vond helemaal niks. Dus ik dacht, ik maak wat oors. En mijn Heid gaf me de kans om dit te beginnen. En die heb ik met 2 handen gepakt. Ja. En ik dan, toen was nomineerd. Wat dacht ze toen ze belden van, toen was nomineerd voor de startersprijs. Ja, waar had het niet in? Dacht ik. Er zijn mensen geweest, meerdere mensen die opjoegen hadden. Dus het gaat goed dan. Ja, blijkbaar ook. Zou het nou gaat bij ons gaat super. We mij net kleien. Zeker net. Ja, hij wil op Einstein. Hij is de grootste van die jongen. Maar ja, waar gaat het van trom met de prijzen bouwen? Ik zou het net weten. Ik doe het eigenlijk net in te schatten, maar gelukkig zie ik net in de jury. Nee, dat is maar goed, hè, want gelukkig zie ik net in de jury, want daar weet ik gewoon net mee te doen. Nee, tuurlijk gaan we dergelijke vrienden voor uitnodigen om die prijs uit te rekenen. Elke categorie hier met al die wordt steun terug een bedrijf of organisatie die zei van dat is de categorie waar wij u zo verbinden willen. Deze categorie, de starter van het IR, die is koppelen aan de Abiant uitzendgroep. En om vanuit dat bedrijf de prijs uit te rekenen, een applaus voor Gerard Noordhof. Kom erbij, Gerard. Dat zit ik toch goed. Dit is toch een categorie waar je naam wel een koppeling willen? Ja, nee, is goed. Ja, zeker wel. We namen je graag een koppeling. En dit zijn mensen die een nieuw bedrijf beginnen, die tonen het lef en de ambitie. Dat waarderen we erg. Nieuwe bedrijven is nieuwe bedrijvigheid. Het is goed voor de economie. Ja. Goed voor de leefbaarheid van de regio. Dus wij ondersteunen dit van harte. Ik vanuit je organisatie in elkaar. Uiteraard, Abiant waardeert dat zeer. Dit soort creativiteit. En wij moeten er ook van bedrijven aan. Dus we helpen elkaar hiermee. Hele gemene vraag. Hast een voorkeur? Ja, die kan ik beter niet uitspreken. Nee, dat is ik zelf. Hast ik al iets van? Ik zei ze even niks. Nee, dat is helemaal goed. Helemaal goed. Ja, dat is helemaal voorzichtig. Maar ja, is helemaal... Nee, dat is grapje. Ik pak voor die in ieder geval... Dan mag ik even zien wat het is. Die leidt erachter. Ja, is toch wel opgepikt aan hem. Helemaal goed. We gaan zoveel prijzen, jongen. Het is net te houden. Nee, het is echt net te houden. Maar ik denk dat we het maar... de gouden enveloppen. Maar het wel, Matten. Die had ben goed kwijt. bij, die Gerard. Die had ik gekregen. Ik zou zitten, Gindigong. En helpen ze van de spanning houden. Het is voor mij ook een verrassing. Maar de starter van het IR 2015 is weer Lunchhuis de Lauwe. Wauw! Oh, er komt meer bij. Er komt meer bij. Wow! Dat podium is nog helemaal vol. Nou, ja, zoveel prijzen, het is zo'n groot team. Dus ik pak deze. Die pakt u dat woord? Ja, die haak ik. Ik wil net vallen. Nee, ik ham. Het is zwier. Ik jou deze van die, want ik zou heel graag willen dat stoom uit 10 handen bij jouwst. Nou. Ja, de handen vrijmeidje zoveel prijzen binnen. De gutter, de bokaal wordt uitreikt. Heel veel succes en ik hoop dat je hem heel erg groeien de komende jaren. Alsjeblieft. Dankjewel. Mooi. En dan komen er een hele prutte mensen bij daar het podium op. Dit is die dreeuwen team. Ja. Hoeveel is die nou? Ja,
Oh, mem weet het. Ja, heel trots. Ja. Het is toch heel bijzonder als je op zo'n leeftijd gewoon al zo'n horecazaak beginnen meester dat ik voor erkend wordt. Jazeker, ik ben echt super trots. Ja. En ik wil natuurlijk iedereen heel erg bedanken. En natuurlijk deze stel toppers die het mogelijk kan maken dat we een weekend draaien kunnen, steeds maar verder. Ja. En natuurlijk mijn familie, de allergrootste steun die ik maar heb. Die mij er het eerste jaar hier terugin gesleurd had. En daar wil ik je hem heel erg voor bedanken. Maar ik dank een applaus voor dit fantastische winnaars. Maar ja, Bouke, dan wil ik dat podium nog wel hoor. Dus ik zei en Bombi en op Einstein. Ook voor hun is er een oorkonde straks. Hè? Ja, zeker. Dus ze gaan net met lege handen. Net bij lege handen. Juryrapport komt er bij ze me krijgen weer. een juryrapport, dus dat komt al je goed. Maar ik helemaal goed komen. Net schrikken. Wat is dit? Oh. Ik ben ingeweren, dus dat valt mij. Maar er gebeurt al wat raars hier in de zaal. Oh. Nou. Ik wil wel even voor, denk ik. Ik geloof het wel. Ja, ik... Eerst het publiek aanhouden. Ja, goeie jongen al, ja. Ik heb weer een versje van je jongen met een meisje op de Harley Davidson. En dan ben je knap natuurlijk, hè. Een brandende zon, de straat lag het verlaten bij. Verzingende hitte, er reden wat auto's en enkelingen zwaaiden naar mij. Ik zocht verkoeling en vond daar een plek in de schaduw van een boom. Er stopte een motor, ze lonkte naar mij als in een stoute droom. Dat meisje op de Harley Davidson, haren in de wind, bloedmooie meid. Ze keek me lachend aan, hou je vast, je krijgt geen spijt. Ze wilde niet eens weten wie ik was. Ik sprong achterop en zij gaf gas. Dat meisje op de Harley met haar stoere leren jas. We bleven rijden urenlang tot zonsondergang. We maakten een vuurtje op het warme strand. De nacht duurde nog lang. We hebben gepraat, waarover weet ik niet meer. Alleen dat ene weet ik nog. Het was misschien niet wat men liefde noemt, maar wat was het prachtig toch. Dat meisje op de Harley Davidson, haren in de wind, bloed voor je meid. Ze keek me lachend aan, hou je vast, je krijgt geen spijt. Ze wilde niet eens weten wie ik was. Ik sprong achterop en zij gaf gas. Dat meisje op de Harley met haar stoere leren jas. Okay. Ja, nog 1 keer. Dat meisje op de Harley Davidson, haren in de wind, bloedmooie meid. Ze keek me lachend aan, hou je vast, je krijgt geen spijt. Ze wilde niet eens weten wie ik was. Ik sprong achterop en zij gaf gas. Dat meisje op de Harley met haar stoere leren jas. Dat meisje op de Harley met haar stoere leren jas. Dat meisje op de Harley Davidson. Dankjewel, dankjewel. Elke hier. Ja. Gaatse Bosma, hij komt hier uit de Westrijn. Hij die dit hier mij om bloed, zweet en traan. Hij is een groot talent, muzikaal. En hij mocht net ontbreken, je hoort mij zien.
Harley Davidson. Alleen nog ik mis één ding, dat Famke. Waar is het Famke, gaat ze? Waar is het Famke? Famke zit in de cel. We gaan naar de volgende categorie, want we moeten het tempo meidje, want anders zitten we hier om 12 uur nog. En dan is net de bedoeling. We gaan naar de sporter van het jaar. En dat zijn alleen maar vrouwen die genomineerd binnen. Dus een uitdaging van de herensporters vertakken we hier, want volgend jaar doen we gewoon weg een verkiezing. Maar dan willen we er wel een man bij hebben. Dit ben de genomineerden in de categorie sporter van het jaar. Anouska Koster. De erelijst van deze wielrenster uit de Westreen wordt steeds groter. Hoogtepunt was het goud bij de Vrouwen Grand Prix Gippingen en het brons op het EK onder de 23 jaar en haar deelname aan de Giro d'Italia. Anouska leeft voor de wielersport en wil alleen het allerbeste uit zichzelf halen. Uiteindelijk wil ik graag de Olympische Spelen helden. Nou, de oren hier is nog een beetje debuteerd, maar van jou hierna, dat lijkt me een heel mooi doel. En ja, op die manier wil ik me dus uiteindelijk tussen de top van de dameswielrennen mengen. En ja, meester hier dan de prijzen. Sjoukje Visser. Kaatsen is voor Sjoukje Visser uit een way of life. Samen met haar formatie won ze de 39e editie van de Froljes PC in Weidum. Dat was voor deze fanatieke kaatser alweer de derde keer. Na haar actieve loopbaan wil ze trainster worden. Maar aan stoppen denkt ze nog lang niet. Daarvoor is haar liefde voor het vrouwenkaatsen te groot. Ik heb eigenlijk alles al won wat er te winnen valt. Maar het winnen van de PC, dat verveelt nooit. Dus volgend jaar zou ik wel heel graag weer de PC winnen willen. En daarnaast geniet ik van alle momenten die ik nog op het keertsveld steen mij. Trudy Veenstra. Trudy Veenstra uit Sterhuisterveen blinkt uit in triathlon en duathlon. Ze won het Fries kampioenschap crossduathlon in Heerenveen. Fietsen, zwemmen en hardlopen. Deze bikkel houdt wel van een uitdaging. Het vele trainen betaalt zich dit jaar uit in steeds beter wordende resultaten. Zo greep ze op het NK Cross Triathlon op Ameland het zilver. Op sportniveau hoop ik gewoon alles eruit te halen wat erin zit. En dit jaar had ik gewoon heel veel moois gebracht. En ik hoop gewoon dat ik daarna in trouw bouwen kan en groeien kan. En op den duur ik de lange afstand van kan. Ja, treien vooral inderdaad. Treien topsporters doen we eigenlijk al sinds kennen die je nice mee op het podium staan. En alle genomineerd binnen voor de categorie sporter van het jaar. Een eer? Ja, zeker. Ja, absoluut. Net verwachten, zei dus toch ook al? Nee, klopt. Nee, ik ben Jeder in Dongerdeel wel eens genomineerd. Maar ja, dit is natuurlijk wat breder en ja, daar is het allemaal weer afwachten. Ja, het is heel Noord-Friesland, dus net eens al in het Dongerdeel, Dantwe of Kollemelaan. Nog 2 gemeentes eromheen. Hey, vooral is per se Weidum won. Ja, zeker. Ja, dat is eigenlijk de belangrijkste wedstrijd in een keertscarrière. En die heb ik nog 3 keer gewonnen, dus ja, absoluut super. 4e keer erachterom? Ja, volgend hier. Ben je er al mee bezig? Nee, nog net. Nee, dat nog net. Nee, in mijn maat, hoort 2 maat, niet een maat van is nog geblesseerd. Die had kruisbeen afgescoord, dus die is nog krijgt geopereerd. Dus het is maar afwachten dat hij voor het seizoen weer klaar is. Ja. Maar ja, we beginnen wel weer voor. Maar er ontbreekt nog wat voor die, volgens jou in het vrouwelijkskeertsen? Aandacht. Ja, dat is wat onderwaardeerd, maar ja, dat mag nog wel wat meer in de vrouwen. Maar wat was daarvoor? Ja, ik weet het net. Meer reclame, denk ik, en meer mooie en vrouwelijkswedstrijden bij elkaar. En dat zie je nog steeds meer en er komen steeds meer mensen op aan. Dus ik denk dat dat wel heel erg helpt. Een 2-daagse gezamenlijke PC ooit dan? Nou ja, gezamenlijke PC, dat is ook net waar, maar wel meer gezamenlijke wedstrijden. Heel veel succes. Dank u wel. Ik ben deze volgende genomineerde. Ja, echt een fietser. Anouska, van mij siest u als een raket naar de top. Viel het zelf, ik zei? Ja, nou ja, het is mijn liefste stapjes is wat gang, maar dat ik dit hier de kans heb gekregen om bij de Rabobank te fietsen, dat is wel heel bijzonder. En ja, dat is echt een hele mooie kans geweest en ik hoop hem echt zo verder te ontwikkelen. Hij geeft van die mooie kaartjes, want sommige dingen qua draaiboek mag je natuurlijk wel een onthouden. Maar ik moest het in dingen vallen, ik dwal hem even het erelistje. De eerste vrouwen Grand Prix in Gippingen. Tweede bij het EK onder de 23 jaar. 4e op het NK. De Giro d'Italia, 30ste. Wat had je nog nodig? Ja, de top, dat wil ik graag bereiken. En ja, ik zit nou... ik kreeg een beetje het zin hoor. Dus ja, om er echt ertussen te mengen, dat is gewoon mijn grote doel. Hoeveel tijd ben je er in de week mee bezig? Ja, een praten.
Ik fiets ongeveer tussen de 15 en 20 uur in de week. En ja, door krachttrainingen staat erbij en de onderhoud van het fietsen staat erbij. Dus ja. Door was dat wat ze die man van Bombay op te nemen eigenlijk. Ja, dat weet ik zo nog net. Maar ja, ik vind het een hele eer dat ik sta nomineren ben en dat vind ik echt heel mooi. Helemaal goed, dan wil ik succes. En dan nu de laatste, Trudy. Ja, fans mijn naam. Ja, die kom je terug te spelen, dat is wel met de voetbalploeg. Nou, dan kost het wat steun, of net dan? Ja, daarom. Hey, doe eens een rare stap maken. Doe wie eerst aan het voetbal in. We gaan nou bal aan het begin van dit programma. Die gast in de binnensketten. En waarom? Ja, we hadden 40 in Struurteveen, dat is een triathlon. Hele bekende. Hele bekende. En nee, maar daar hang ik met mijn zus en mij in en toevallig werd ik toen te redden en dat hij erop werd. Natuurtalentje. Ja, misschien wel. En het voetballen werd toen wat minder interessant. En toen ben ik meer trainen gegaan en toen ben ik een vereniging gegaan. En in 3 jaar tijd dat eigenlijk van beginnen met trainen naar wedstrijden op Nederlands niveau mee van. Ja. Nou best wel Fries kampioen in cross-duathlon. Help me even met een beetje in eerste in cross-duathlon. Wat is dat? Ja, dat is onverhard rennen, dus Stroot Boske bijvoorbeeld rennen. Daarna mountainbiken en dan weer rennen, dus rennen, fietsen, rennen. Ja. En het zwemonderdeel. Meestal erin. En meestal als het duathlons gewoon in de periode dat het net zwemmen is, want het is te koud in boetenwetter. En dus ik wisselde wat zodat ik mijn basis in de winter goed lees om de duathlons te doen, maar de focus lijkt op de triathlon. Ja. Helemaal goed. Ja. Ik blijf even nomineren best. Vind je spannend? Ja, ik vind het wel heel leuk. Ik kijk nog nooit jetter van RTV en OF jet. Sorry. Er zitten een hele prudde mensen thuis. En Jere, die snapt het net, want de juiste volle mensen gaan er binnen. Maar zie je dus op, rtvnof.nl, Facebook, Twitter. Joh, we binden er echt voor, ja. We binden er echt voor. Ja, maar in Dongerdeel, Dantemerdeel en Kollemeland. Dus vandaar, correct, boten de bewende wereld, zeg maar. Ja. Maar misschien komen we daar ook nog. Ja, oh, fijn, ja. Succes, ik dan. In Acht Karsman had ze toch ook al glasvezel, of nee? Ik vind het net. Dat dacht ik toch wel. Ja, ik moet hopen van wel. Ja. Nou, 3 vrouwen. En een vrouw mij ook de uitdrukking doen. Astrid van der Zwaag van Astrid Sportprijzen. Zij is verantwoordelijk voor die mooie awards die er al hier staan. De sporter van het jaar, ik pak hem er gewoon tussenuit. En dan mij Astrid hier komen. Astrid van der Zwaag. En Astrid had de gouden envelop mij. Astrid, ja, prachtige prijzen hast u voor u maken. Waarom hast u besloten om mij te doen aan dit evenement? Nou, ik zit in Ljouwert en dat is dus net in Omkrieten. En ik wil wat meer bekend hier in Omkrieten krijgen. Weet zien jullie oud wel wat RTV NOF is? Of? Nou, net volle. Ik net. Jongens, de lokale omroep die had 2 prijzen gewonnen. Die staat altijd in de spotlight. Die hebben jullie oud Leo. Maar die willen alleen maar centen hebben van de gemeente. En Omroep Friesland, hè? En Omroep Friesland zit daar ook. Nou, daar wil ik het helemaal niet over gaan, jongen. Nou, dan houden we het. Maar daar hast het envelop. Ja. En er staan 3 vrouwen die binnen zenuwachtig. Dat is hakwoes jongen, dus toch een maar even. Ja. Waar wordt de sporter van het jaar? Anouska Koster. Anouska. Gefeliciteerd en succes verder mee in uw carrière, hè? Jongens. Hartstikke bedankt. Dankjewel. Meestal nog een keer een applaus voor Anouska Koster. Ook voor die oren 2 toppers die hier naast u staan. Anouska, ja, je wordt weer vervelend nice voor die, denk ik. Want ik zeg, je hebt die hem sponsor ermee opgehouden. Maar zo'n die eindigt wel heel leuk. Ja, zeker inderdaad. Ja, voor Rabobank is het inderdaad heel zonde dat ze nou eindoor hier mee stoppen. Maar het wil net steeds dat de ploegen mee stoppen. En ja, dat moeten we nog even afwachten. Maar het is zijn in ieder geval een heel goed dus, sponsor altijd. En dat is heel goed. Best voor het vrouwenwielrennen en wielrennen op zich natuurlijk. Ik denk dat al die sponsors wel jet hebben van RTV NOF. Dus er zal vast wel een nieuwe sponsor komen. Ja, dat hoop ik wel. Dat is En je bent ook nog mensen van de Rabobank in de zaal. Dus die zullen straks ook wel even vrij hoe het zit.
Ja, precies. Nou ja, zo mooi is dat er een Friese sponsor komt. Dan zetten we het wielrennen goed op elkaar in Friesland. Want het zou wel mooi is dat we met meer vrouwen in Friesland gaan fietsen. Want ja, het is vooral in het zuiden is het binnen de meesten actief. Dus ja, dat zou geweldig wezen. Nogmaals, Lokweensken en een applaus voor Anouska Koster, mensen. Ja, we zijn het correct al, de prijzen binnen Utrecht aan deze mensen, maar dat wordt bepaald door de jury. De jury, dat wie enerzijds het publiek thuis in Noord-Friesland en de andere helft van de jury, dat wie een vakjury. En zij zitten hier een aantal daarvan in ieder geval. Dus hartstikke mooi dat je hem direct binnen. Applaus voor de jury. Dan ben ik even benijd waar Jan zit. Jan, waar zit Jan? Jan Dalstra. Worst al correct en bij me komen. Het is live televisie, dus we hadden onvoorbereid dingen. Wat doen we daar, jongen, Jan? Wat doen we daar, jongen? Helemaal mooi. Hey Jan, dat was een van die juryleden die mij bepalen mocht om welke bedrijven of sporters de awards uitreikt worden. Je had er op een hele jonge bij u in de studio zitten. Hoe ben je tot een eindoordeel gekomen wat je betreft? Nou ja, het weer natuurlijk appels met peren vergelijk je een beetje. En nou, we hadden op een stage nog een keer goed nijsjoen. Ik op de filmpjes en zo. En toen hebben we geprobeerd een kaartenmeidje tussen de verschillende sporten. En dat was heel moeilijk. Ja. Want wat wij zijn, eigenlijk is iedereen gewoon winnaar. Hè? En om daar dan weer in uit te kiezen, is weer heel moeilijk. Maar ja, we hadden er dus eigen aandeel daarin gebracht. En uiteindelijk ben we tot een heel mooi eensluidende uitslag gekomen. Nou wist u zelf ook wel wat topsport is, want u bent er heel dichtbij wist altijd. Het is wel bijzonder om te vermelden dat u recordhouder bent in een bijzonder record. U haast de meeste wedstrijden als scheidsrechter op het WK of als grensrechter, mag ik zeggen, als assistent grensrechter. 4 keer, dat is toch heel knap dat dat als Nederlander ik bij die topsporters opreist. Ja, nou ja, dat heb ik zelf heel bijzonder gevonden. Maar goed, ik hier daar een dienende functie natuurlijk. Ik ben assistent scheidsrechter en net de scheidsrechter zelf. Ik heb er mijn fluitje in de moeder staan. Ja, zeker. Maar ik ben mijn vlagje, ik kan heel eind komen. En ja, dat weer natuurlijk een topervaring. Dat vier ik echt nooit weer in 4 jaar in Amerika. Wat maakt het een goede scheids- of grensrechter of assistent? Wanneer ben je er het beste in voor de sport? Ja, ik denk vooral dat het heel goed met de mensen omgaan kerst en managen in het veld. En dat is de empathie, dat ik wist wat de meesten vielen zelf. Zo, ik had zelf vroeger ook voetbal in de eerste verdrachten. En ze zijn toen ik dat Jan scheidsrechter waren, die net zo apart met alle overtredingen die er waren, die had er ooit al een keer maken. Dus ik wist wel wat er op het veld te krijgen weer. En dat had mij een grote voordeel gebracht, maar ik was wat nadeel, want ik was wat te volle taak. Maar goed. Haast wel op het WK, haast in 4 keer. Ja, dat is geweldig. In Lot lijst ik nog net. Nee. Ik vind, daar denk ik nog wel eens aan waarom. Hè. We worden nog wat ouder. Hè. Ja. Dus dan denk je aan vroeger waarom. En ik denk dat die meesten die hier nog West binnen, alle keer dat ze nou eerst winnen of net, ik waarom denken aan hoe leuk het hier nou West is. Want je bent geweldig. Ik vind het hartstikke leuk om erbij te wezen. Dank u wel. En het is een blijvende herinnering, denk ik, voor iedereen die hier nou voor jong aanwezig is. Ik al ben net de sporter of de zaak van die hier worden. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Dank u wel, Jan. Graag gedaan. De vakjury, Jan is een van de leden van de vakjury. Wij gaan gauw terug naar de volgende award. En dat is de ondernemer van het jaar. Straks krijgen we nog de onderneming van het jaar. Wees daar dus net maar in de war. Het gaat echt om de ondernemer van het jaar. Ja, het is misschien een vervolg op de starter van het jaar. Want dat is dan de volgende categorie waar je in terugkomen kennen. Welke ondernemers zijn er genomineerd en met waar praten we aan als winnaar? Dit binnen genomineerden. Minke Schouten. Een sfeervolle gezinscamping waar gastvrijheid hoog in het vaandel staat. Dat is Camping Dreamland in Kollemerpomp. Het bedrijf dat in 2009 is gestart wordt mede gerund door Minke Schouten. Het Dreamland is geen standaard camping, heeft 2 track-ins en een groepsaccommodatie en speelt in op het beleven van de regio. Minke valt op met haar positieve insteek en is een ambassadeur voor Noordoost-Friesland. Qua bouwerij zijn we wel eventjes klaar.
Maar het is, we trekken heel veel jonge gezinnen in de hoogseizoen, alle vakanties, veel weekenden vol. Maar onze ambitie is eigenlijk wel om door de week, in andere periodes, ook meer met bedrijven te gaan doen. En dan ook echt meer inspiratiesessies, creatieve sessies, brainstorms, meerdaagse trainingen hier naartoe te halen. En op die manier ook ons terrein te delen. Reijer den Hartog. 500 melkkoeien, 300 hectare land. Reijer den Hartog verhuisde van het Gelderse Elst naar Kolm om daar zijn droom waar te maken. Van klein eenmansbedrijf naar megaboerderij. Maar ook natuurbeheer staat hoog in het vaandel. Reijer zijn doel? Beter voor de koeien zorgen en een hogere levensproductie halen. Daarnaast is hij leerbedrijf en deelt hij graag zijn visie en ervaringen met boeren uit de regio. De toekomst van ons bedrijf zie ik voor mij met een kleine groei in het aantal koeien. Voor het stukje educatie een groei. Ik geniet enorm van het mogen vertellen aan mensen hoe ons bedrijf draait, hoe de landbouw draait. En naar de toekomst zal daar een verdere specialisatie plaatsvinden. Simon Jellema. Zonneport in Dokkum ontwikkelt zonneparken in binnen- en buitenland. Simon Jellema zijn uitdaging is om met zonne-energie de hele wereld te voorzien van energie. Jellema woont in Burdaard en komt uit de bouwwereld. Hij greep zijn kans om te ondernemen in de energie van de toekomst. Nu hoort Zonneport bij de koplopers van Nederland in het leveren van zonnepanelen. Ik zou graag zien in ieder geval dat Nederland een stuk duurzamer wordt. Fossiele brandstoffen gewoon helemaal niet meer nodig zijn. En dat is ook net meer nodig. We kunnen het wel met zin houden. Dus waarom broeken we dat net gewoon? En ik wil daar graag een rol in spelen om de wereld eigenlijk een beetje beter achter te laten dan dat we erin kwamen binnen. Dus vergroenen. Ja, drie prachtige ondernemers uit Noordoost-Friesland. Ze staan naast mij, Reijer den Hartog en Minke Schouten. Ja, ze zijn haast Bjorn. Bijna buren. Ja, hemelsbreed denk ik 500 meter. We liggen met onze achterkanten van de bedrijven tegen elkaar aan. Dus je hebt flink aan het campagne via de West, in hem koor? Nee, helemaal niet. Het is Reijer van harte gegund. Echt. Nee, dan moest nog net de medaille aan. Nee, maar het is hem gewoon van harte gegund. Dus wij hebben niks tegen elkaar gedaan. Ik heb op Reijer gestemd. Hij heeft een hartstikke mooi bedrijf. Toch hast op Reijer gestemd? Ja. Ja, Reijer. Op waar hast u dan stemt? Ja, wederzijds natuurlijk. Gelukkig. Dat is echt wel een applaus waard, hè? Zo sportief ben we hier in Noord-Friesland. Had Simon Jellema gestemd? Ja, zeker. Ik heb hun allebei gestemd. Ja. Dan had dat van 2 IP-adressen nodig, want dat was weer net gildig. Nee, inderdaad, of zag ik het stiekem die. Gelukkig. Ja, Reijer, ik heb jet die hele familiefeest is in een waarskop door dit gebeuren. Want Mem den Hartog, mensen, is Joet Jidje. Ja, dat klopt. Dat hebben jullie niet van mij. Wij zijn goed geïnformeerd. Oké. Nee, dat is zo. Maar goed, verjaardag kunnen we morgen ook vieren. Maar is Mem ook in de zaal? Ik zal maar ja zeggen dan. Dan willen we even van Mem even wat jaren, jongens. Even lang zal ze leven. Ja, waar zit Mem? Daar zit Mem. Ja. Nou. We willen hem net onderwaan om te vragen hoe hard het ze worden is, je? Zou ik ook niet doen, nee. Ik wil hier ook nog levend bij. Ja, Zonneport, zinnenenergie, dat is gouden handel. Ja, dat is geen verkeerde handel op het moment. Ja. Dat is mij net klaar wat dat nog is. Is erop hopen dat ze genomineerd worden, zoest? Nee, ik schrok ervan. Ik zit alle dagen ook voor RTV NOF. Doe kost het bol. Oh, gelukkig. En alle dagen zoek ik mooi. Nee, en dan ben je vaak bellen door hem. En hij zei, doe best nomineerd. Ik dacht, maar net maar. Ik schrok er echt van. Ik ben hartstikke blij mee. Ja, nou, wacht je of dat ik woon haast. En hoe wie dat bij hem? Want ja, je ging direct net op rekenen. Nee, we hadden er zeker niet op gerekend. Ook ik moest even kijken wat RTV NOF was. Maar ik weet het nu wel. Daarom sturen we het uit op televisie. Komt het morgen al hier op rtvnof.nl. Daarom. Dus wij gaan er morgen ook van genieten. Ik was enorm verbaasd. Ik twijfelde eerst of ik mee wilde doen. Want, waarom? Ik doe mijn ding wat ik doe en dat zit. En dat vind je zelf niet bijzonder van jezelf. Hè? Dus... Toch zijn er heel veel mensen om je heen die hebben gezegd van jullie moeten eens even bij Reijer kijken. Want ja, het is wel mega wat je doet, Reijer. Nou, mega vind ik niet het goede woord. Misschien is het beter groot en professioneel.
En dan kan je misschien meer betekenen voor de dingen die je doet. Dus professioneel natuurbeheer, professioneel melkveehouder, zorgen dat de dieren langer gezond blijven. En doordat ik met personeel mag werken, heeft ieder zijn specialiteit en komt het eindproduct dat ten goede. En dat is verzorgen van vee en duurzaamheid en levensduur van de koeien. Je bent geen geboren Kolmer, dus je bent hier wel heen gekomen. Waarom ben je naar Noordoost-Friesland gekomen? Waarom wij naar Noordoost-Friesland zijn gekomen, is eigenlijk maar één reden. Aan de randen van Nederland was veel ruimte om te ondernemen als melkveehouder. In het midden van het land zijn allerlei stedelijke beperkingen, natuurbeperkingen. Die zijn hier ook, maar toch ligt dat hier in iets andere schaal. En hier konden we een bedrijf kopen waar wij uitdagingen zagen om dat te maken tot wat het nu is. Nou, Romte, dan kun je lekker dreamen en dan ga je verderop en dan kom je op Dreamlaan uit. Ja, zo is het. Want zo ben je in Derek aan? Ja, wij kwamen uit de binnenstad van Utrecht. En we zijn gewoon helemaal verliefd geworden op het plekje. We hadden allebei al wel echt veel met Friesland. Maar toen we er kwamen en die luchten zagen en de wijsheid en het land, toen dachten we, hier willen we wel een bedrijf beginnen. En ze staan net in de regen, daar ben ik mee gezegd van, oh, ik wil er heel naar het libje. Maar wat is Dreamlaan? Wat maakt het je bijzonder? Ja, de ruimte, de rust, het onwijs heerlijke gevoel dat je echt kan denken, dat je kan dromen. Dat je ruimte hebt. Mensen die bij ons komen, die hebben echt zoiets van, even zitten, gewoon even helemaal niks. Gewoon. Hoe dromen sprutsen? Hartstikke stiekem hoe die award al droomt of nee? Ja, het zou hartstikke leuk zijn natuurlijk. Het zou een hele mooie erkenning zijn. Maar ik vind het al een super mooie erkenning dat we genomineerd zijn. Wij kennen RTV en NOF wel heel goed. Wij zijn... Gelukkig. Er zit hier mij te streepje en op het eind van de jongen dan hoop ik dat de balans goed uitslaat. Ja, we zijn al een paar keer op de radio geweest met ons bedrijf. En dat is gewoon super waardevol. Dus daar zie ik echt wel in. Ja. We beginnen naar de uitdrukking, want die gouden envelop die mag maar gauw komen. Bouke, waar helpt die gouden envelop je naar voren? Die gouden envelop die wordt naar voren gebracht door een man die misschien wel onmisbaar is in het bedrijfsleven. Hij zwaart ervoor dat er van alles verslijnd wordt, dat het ook volgens de wet al klopt. Daarom graag een groot applaus voor de uitreiker van de Hellema Notaris Ondernemer van het jaar, Sietse Hellema. Meneer Hellema, goeiejoen. Dat zeg ik toch goed. Je kent hele prutte belangrijke dingen doen voor ondernemers. Ja, dat ken ik zeker doen in elke fase van de ondernemer. De starter, als je moet overnemen of als je letterlijk overdragen. In elke fase is het verstandig om dingen goed vers te lezen. Zie je het vaak foutje in? Vaak is, dat zoek net zeggen, maar wel een aantal keren, ja. Ja. En dat kan dan grote gevolgen gaan nemen. Ja, dat klopt. Dus dan moet je dingen weer bijsturen. Dat is ook wel een optie natuurlijk, maar beter wie dat gelijk goed regelt worden weer. Er staan twee hele zenuwachtige mensen naast jou. Ik zou zeggen, we gaan de spanning net lang of je een gong en help ons met de winnaar. De eerste prijs in de categorie ondernemer van het jaar 2015 is toegekend aan Rijer den Hartog. Ja, gefeliciteerd. De winnaar in de ondernemer van het jaar, Rijer den Hartog. Hij krijgt de blom van Danielle. En uit handen van Sietse Hellema krijgt hij de award die erbij is en de oorkonde. Nou, en Rijer, als je deze ook nog een mooi plekje wilt geven op je fantastische bedrijf, dan zouden wij daar helemaal blij mee zijn. Ik geef hem aan je. Dan kan elke niet een RTV NOF daar, hey. Ja, dan hebben we toch een beetje herkenning daar op de beurt. Helemaal goed. Een applaus voor de winnaar. Ondernemer van het jaar, Rijer den Hartog. Ik wil toch even weten, ik wil een heel onfatsoenlijk voordeel staan. Of in ieder geval tussen de in. Eerste reactie, is dit verwachten? Kregen we dan altijd als vraag. Nee, dus niet verwacht. Toch wil ik... Nou, ondernemen doe je niet alleen. Ondernemen doe je met je mensen om je heen. En daarom wil ik eigenlijk mijn ouders, die me steun en toeverlaat zijn, die mee zijn verhuisd naar Friesland voor mijn succes, heel erg bedanken voor wat wij nu bereikt hebben. Daar hoort ook mijn partner bij, Annie Boekholt. En natuurlijk niet te vergeten het personeel, want zonder personeel red je het niet. Zonder medewerkers red je het niet. En helemaal weer. En ik kan natuurlijk alleen maar bloeien als hun mij helpen ondersteunen als ondernemer. Dus ik wilde hun daar enorm voor bedanken. Nou, applaus nog een keer voor het personeel. Maar ook voor de ondernemer van die Rijer den Hartog.
dan wie het wel wat wurg om je heen te gaan. Hè? Dan kan die verjaardag later nog een keer vierd worden. Ja, dat feestje Toch? dat komt later wel. En we zijn uitnodigen. Oh, maar zien wat er rondkomt. Zuster Veen die vindt het leuk, leuk, hoor net. Let je maar eens even jaren. Mensen, dit is dansschool Emotion. En ik heb iets heel leuks voor u doen. Did you lose what won't return? Did you love but never learn? The fire is out but still it burns, and no one cares. There's no one there. Did you find it hard to breathe? Did you cry so much that you could barely see? In the darkness all alone, and no one cares. There's no one there. What did you see? The flares in the sky? Were you blinded by the light? Did you feel the smoke in your eyes? Did you see the spark? Did you break but never mend? Did it hurt so much you thought it was the end? Lose your heart but don't know when, and no one cares. There's no one there. What did you see? The flash in the sky? Were you blinded by the light? Did you feel the smoke in your eyes? Did you see the sparks? Feel the hope that you are not alone, 'cause someone's out there sending out flares. Someone's out there sending out flares. Did you lose what won't return? Did you love but never learn? What did you see? Flares in the sky? Were you blinded by the light? Did you feel the smoke in your eyes? Did you see the sparks? Feel the hope that you are not alone, 'cause someone's out there sending out flares. What did you see? Flares in the sky? Were you blinded by the light? Did you feel the smoke in your eyes? Did you see the sparks? Feel the hope that you are not alone, 'cause someone's out there sending out flares. Een prachtig optreden, zeggen we hier. En ja, ik zou zitten ziekjes op internet, want er is nog een hele prutte oer te zien. Ja, het is druk, dus het is ook even rin. Ik ben super even achter de poest. Maar we gaan terug naar de volgende categorie. Die volgende categorie, dat is een bijzondere categorie. En dat is eigenlijk letterlijk en figuurlijk staat de categorie namen het zijt. Het is een aanmoedigingsprijs. Er zit geen spanning achter.
Hij is al tagkend de aanmoedigingsprijs voor de G-sport, zoals we dat nemen. Mensen met beperkingen of andere mogelijkheden. En ook daar willen we graag aandacht aan besteden. Geen genomineerden, want er is de Marien en dat is de winnaar. Dit ben ze. Dodado. Dodado is een sportstichting voor mensen met een verstandelijke handicap. Deze club organiseert al 36 jaar verschillende sporten in Noordoost-Friesland. Mijn naam is Bob Melling. Ik ben voorzitter van Dodado. Wat er zo bijzonder is aan Dodado, is dat wij mensen met een beperkte handicap, met een verstandelijke handicap, een plaats geven om hun sport te bedrijven. Wij spelen competitie tussen aanhalingstekens. Hier is het uiteindelijk, als ze met elkaar zijn, dan maakt het niet uit hoe het gaat, maar het gaat om het plezier van het sporten. Ik dacht dat er op het moment 120 vrijwilligers waren. Die zijn ontiegelijk belangrijk voor ons. Want er zijn plaatsen bij waar we 1 op 1, ik noem maar wat, het zwemmen moeten we 1 op 1 dus met de vrijwilligers werken, omdat we in het water aan de gang zijn. Voor tientallen mensen is het een prachtige uitlaatklep. Het is daarom niet voor niets dat Dodado dit jaar de Talent Sportaanmoedigingsprijs van Noordoost-Friesland krijgt. Ja, zeker. Sjorredoorn. Een steende ovatie in het publiek. Helemaal goed. Oh, leuk. Nou, we hebben een hele prutte sporten voor je machine. Matthijs, wat diest er ook alweer voor sport? Spinning. Dat is voor mij een verschrikkelijk zwiere sport. Ik had 1 keer dien en ik had ze mezelf zijn. Ik doe het nooit weer. Maar du bent er dus een stuk beter in dan mij. Ja. Wat steeds even doen? Was even een power? Oh, blikje. Ja, daar komt het. Ja, waar is het? Oh. Hoe vaak trainst je? 1 week per dag. 1 week per dag. Dus je bent heel fanatiek erin. 1 keer in de week, denk ik, hè? Ja. Ja, 1 keer in de week. Vind je het leuk? Ja. Was er nog heel lang dwaan blijven? En wat vind je van Dodado, van de vereniging die dat dan doet? Leuk. Ja? Ja. Nou, het is een hele pruttige leuke sport. Dus om die heen. Elroy, wat is het ook alweer? Zwemmen, spinning en voetbal. Wat vind je het leukste? Voetbal. Waarom is voetbal dan het leukst? Nou, je kan je agressiviteit kwijt. Oh, dus? Oh. Maar zoveel agressie haast u toch net? Nee. Nee toch? Dat komt helemaal goed. Nou, ik moet even een Hilbrand zei correctie met tijdens het filmpje. Ja, ik moest hierheen, ik ben er toch in de Westereen, dus ik ben hier even. Ja, wist. Ja, wist. Maar ik zei, doe haast die brengen litten of doe ben je op een fiets? Nee, in de auto. Dan was nog even een keer dan was krijg die eerst. Huppakee, dikke bak even mij. Ja, zeker. Hey Hilbrand, wat doe je voor sport? Ik doe voetbal. Ik ben keeper van Dodado 1. En soms help ik mij met de toernooien, met Dodado 2. En met die toernooien, ja, het is heel mooi en je wordt er heel moe van. Ja. Serieus. Maar toch doe je het elke week weer? Nou, de training doen we elke week en de toernooi is 1 keer in de maand. Hooguit. En wanneer is het volgende toernooi en waar? Nou zaterdag hebben we toernooi in Drachten. Morgen? Ja, morgen. Alweer naar die grote sporthal in Drachten? Ja. Ja. Nou, daar maken we dus morgen alweer heen om dan niks te doen. Hè? Ja, zeker. Ja. Dat vierde feestje van mem van jij er kinderen ook wel vierd worden. Ja, wist. Iedereen kan komen. Helemaal goed. Het is midjes. Nou, daar kun je wel weer heen. Ik ben er helemaal groot gelijk. De horensporten, die wacht je maar even. Bob Melling, trots op die vereniging als voorzitter? Nou, dat hoort het hier wel. Het is geweldig om met dit soort mensen te werken. Het is een voorbeeld voor vele sportverenigingen. Bij dit soort mensen, nooit geen wanklank, altijd tevreden. En dat ze nou wel of niet wat te drinken of te eten krijgen, het is hun altijd om het even. Wat zei je toch, Hilbrand? Ik zei plezier. Nou, dat is het belangrijkste. En daarbij hebben wij een geweldige groep die vrijwillig ons daarbij ondersteunt. Want wij hebben toch sporten als zwemmen,
badminton, spinning, voetbal, dansen en wandelen. En daar hebben we dus behoorlijk wat vrijwilligers voor nodig. Ik snap nou wel dat is daar wurg van wust, al die sport. Nou, Ja, dat is wel te snappen. En wij zijn dus ook heel blij dat we op plusminus 120 vrijwilligers... Hoeveel? 120 vrijwilligers. Dat is een mooi aantal. Die ons sterren en ondersteunen. Ja? Gaat het goed met Dodado of kist er nog vrijwilligers bij haar? Wij kennen op het moment, Elio die zei het net, hij zei bij het spinning, daar kunnen we nog wel een paar vrijwilligers gebruiken. En ik zou zeggen, voor de mensen die geïnteresseerd zijn, kom eens een keer langs, zie eens hoe wij met de sporters omgaan. Want al 37 jaar bedrijven we deze sport. En ik moet zeggen, het is voor ons, deze uitreiking uiteindelijk, een waardering, niet alleen voor de sporters, maar ook voor de mensen omheen die ermee werken. Helemaal goed zijn. Ja, helemaal goed. Wanneer jij dus je wist het natuurlijk stiekem al dan won hier, hè? Wanneer had het jet? Vorige week maandag. Oh, dit is wel even geheim houden dus. Ja, we hadden wat spanning. Ze had trouwens wel opnames maken bij het voetballen. Ja, ze wist het. Hij wist het al. Nou, we halen je zien kent op de filmpjes inderdaad dat het een verschrikkelijk leuke vereniging is. Dus ik zou inderdaad zeggen dat de meesten nog helpen willen. Ga er alsjeblieft in, want zo'n vereniging verdient het steun. Die steun kregen ze nou ook in de vorm van de aanmoedigingsprijs voor de G-sport. De talentaanmoedigingsprijs voor de G-sport. En daarvoor is Auke Jelle Kingma, directeur van Talent, hier aanwezig. Belangrijk zijn prijs? Hartstikke belangrijk. Wat ik enthousiast door deze verhaal alleen al. Talent, grote gehandicaptenzorgorganisatie, volle cliënten in deze regio. En wat wij vinden hier belangrijk, dat is dat de cliënten, dat mensen met een beperking meedogen. Gewoon meedogen in de samenleving, om activiteiten als deze jong, om sporten, om spel, om buurtfeesten, etc. Wat we echt belangrijk vinden, dat is bewegen. Nou, en die dingen die komen hartstikke mooi samen in zo'n prachtige vereniging als Dodado. Ik ben geweldig trots op je. Echt top. Nou, helemaal mooi zijn. Ja. Ik kom bij die, want ik ben zo bang dat we zo'n ding vergeet, hè. Dus deze krijg je ook. Ik had net zo'n spannende envelop, maar toch, wat je hem al hier uitstralen, dat is hartstikke spannend, want ik kom een keer te zien en ik vind het geweldig dat je hem deze prijs won. Nou, mij zit de regie, gek. Oh, kom morgen kijken, zei Delroy. Morgen kijken, ja, doe ik. In Drachten. Als dat spannende muziekje eronder kent, dan vinden we dat natuurlijk prachtig. Dus we zullen zien dat dat in ieder geval lukt. Maar ik zou zeggen, gewoon niet gewoon. Ja? Maar ik hem dan Jan en Elroy, want die ken ik al wat langer. En dat vind ik hartstikke leuk. En dan krijg je die erin hoor. Ja? Ja. Bij deze aanmoediging. Ja, dank je. En ik kom een keer te zien op de sport. De bloemen, hij kreeg nog echt alles in de hand. En daar zal de voorzitter misschien wel beleerd mee wezen, als je zegt wat Hilbrand in de hand gekregen had. In ieder geval een steun ik namens alle sponsors van €250. Het is televisie, maar het is net met de eigen tas hangen. Nee, maar mijn rug is misschien wel mooier als de voorkant. Maar hartstikke bedankt voor het geld. Wij kunnen dat zeker in deze tijden wel gebruiken. Want wij worden op allerlei manieren verder kort. Dus ik zou zeggen, er zitten ook nog wat ondernemers, heb ik zien hier in de zaal. Die weten onze website misschien ook wel te vinden. Dus bij voorbaat dank. Ik zou zeggen voor de mooie donatie. Wij hoeven die bloemen niet. Neem ze mee naar huis. Ja? Geweldig. Ja? Dodado! Ja, wat een mooie prijs. Wat mij betreft houden we die er gewoon in. Ik vond dit eigenlijk tot nota een van de mooiste. Ja, dit was zeker een van de mooiste. Ja, we hebben wat gags eigenlijk. Het is een gekke jongen. Ja, het is zeker een gekke jongen. Waar had, van de meesten die het even heeft dan wel kennen, dat magazines jongen en kriegen. Ja, dat gaan hele prudde vingers. Oké. Oors ben je nog wel een paar actie, jongen. Ja, we hadden nog een paar lezen. Ja. Er staan 2 dingen in waar je in ieder geval niks meer ontwang kunnen. Je kunnen dat oerslaan. Dat zijn 2 prijzen die er namelijk te verdienen winnen.
Als eerste een bal. Een bal van Cambuur, ja, het is een beetje minder populair als Flint hier en hier daarvoor. De Ridder. Ja, zeker. Die bal die lijf verstappen, ergens ja, kapot. in Noord-Friesland. En er wie een Hens, en dan kon mensen ziekje naar die bal. En die wie verstappen bij de bazuin. In de trium. We zijn bellen door de beheerder van de bazuin. Ik weet net wat er aan de hand is, maar je bent wel 20 mensen om het gebouw heen. Die had er de hele dag aan het ziekje geweest, maar er wie een die het hem als allereerste voor had. En dat is Jaap Adema. Jaap, bassist. De Ridder. Jou een groot applaus. Jaap, kom erbij. Hij is gesigneerd door de hele selectie toen ze nog fit waren. Toen ze nog fit waren, hadden ze tekenen. De aanvoerder die hier Sjoerd net met tekening kent, maar hij stiert er ook op wat goed is, Sjoerd overgehoord. Ja, doe best de Cambuur-expert. Ik zou net weten welke dat is. Ja, dat zei ze goed, expert, supporter, doe ik het haast net meer te nemen. Nee. Maar... Jaap, dit is sowieso voor jou. Du hast hem al een keer in de handen volgens mij. Ja, dankjewel. Inderdaad, ja, ik ging hem voor. Heel leid, hartstikke mooi. Wel leider nou precies, want er zijn heel veel mensen die komen net vinden. Heel veel mensen komen, maar die ken ik uit goed zeker, denk ik. En ik ben eye-seeker, dus ik kan alles vinden. Oh, dat is geheim, eye-seeker. Ja, ik denk het al, ja, inderdaad. Dus, Gaan we wel vlotteren dan? Hebben we hem al in het bakje wetter hoor? Nee, nog net. Ben je wel een beetje van Cambuur of ben je stiekem Heerenveen-fan? Want dan? Nou, dat maakt me net zoveel uit eens. Geluk. Ik ben voor beide Friese clubs en prachtig mooi. Ik val hier alles wel wat kranten en televisie, dus... Eigenlijk jij dat ik gewoon zei. Die bal meest horen, maar dan meest ik nog naar een wedstrijd naar keuze van Cambuur. We heb nog 2 kaarten voor een thuiswedstrijd. Ik zou naar de winterstop gaan jullie ook. Ja, ik hou net van Kjeld, nou, dat wordt sowieso. Dus, ik denk dus hij ziet je nog een wedstrijd van die wil Hoorn uit, want dan weten we in ieder geval hoe het gaat. Maar dat is al lang niet dat ze won hebben, ook hor op jong, hor op. Wist al welke wedstrijd dat wordt of had het programma? Ik krijg net in de holle. Nou, ik zei al, als ik keuze had, dan is het of in Ajax of in Heerenveen. Eén van die beiden is bij. Wat zei je? Eén van die beiden is dus nog bij. Ja, dat is zo mooi zijn inderdaad. Gefeliciteerd. Dankjewel. En bedankt voor het meedoen. Jou een groot applaus. U is een Cambuurbalwinnaar. En 2 kaarten voor de wedstrijd naar keuze voor Cambuur. Maar we hier meer prijzen te Jan, want er stier hier een woorden puzzelopdracht in het boek. Je kon vanuit onze website, vanaf 1 december, 4 vragen vinden die je opziekje moesten in het magazine. En dan kreeg je een slagzin mee. Nou, naast al die stembon, dat hebben we ook weten, want er waren een prutte meisken die daar de goede oplossing voor hingen. Als je nog een minuut gratis winkel moest, wat is er dan kort? Nou, de crisis komt eraan. We gaan in ieder geval gourmetten, dus ik zorg een schotel, zorg ik daar dan in pindasaus. Ik ga verschrikken van pindasaus. Ik weet wel wat ze er van heen gaan weer. Nou. Net de slijterij. Ja, dat zal ongetwijfeld. Nee, maar voor de feestdagen is het natuurlijk een mooi moment om zo'n prijs te winnen. Daarom had ik zoveel mensen om mij die, maar er is echt maar één die te winnen wezen kan. Zeker. Waar is dat? Dat is Jannie de Vries. Waar is Jannie? Daar komt zo'n. Jou er een groot applaus, ja, zeker. Het is wat een mager applaus, omdat mensen wat jaloers binnen, denk ik. Jannie, gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Maar nou nog het antwoord, want als het niet goed is... Heerlijke feestdagen met de Albert Heijn. Helemaal correct. Dat wie hem. Dat wie hem heel dol, want er waren ook mensen die mailden van... Het klopt het net, de letters is net een sim uit een meidje... Je hem huis voor de gek, maar dat wie dus net zo. Hij wie makkelijk het wel of wie het moeilijk? Nou, ik heb samen met mijn schoonzusje ben ik bezig geweest. En wat puzzelen en toen lukte het. Ja, nou had de heen verklapt. Hè? Iedereen is nou jaloers, maar Sam had het dus meestal. Sam had het dus. En wat was er als eerste in elkaar gooien? Nou, ik heb eigenlijk nog geen idee. Ik heb allemaal hints gekregen van anderen. Van je moet voor het non-food gaan. Of een fles champagne werd er al gezegd. Dus ik denk dat ik straks een hele lijst met boodschappen meekrijg van anderen wat ik mee moet nemen. Vergeet jezelf niet, hè? Nee, het komt wel goed. Wij gaan een afspraak maken met een Albert Heijn bij jou in de buurt, hier in Noordoost-Friesland. En dan ga je een minuut lang gratis winkelen op onze kosten en op die van Albert Heijn. Leuk. Gefeliciteerd. Dankjewel. Jou er nog een groot applaus. U is een minuut winkelwinnaar. We gaan sporters in de zaal, we gaan sportploegen, we gaan ondernemers. Ja. Zonder ik politici wijzen. Ik had er een pensioen. Waar zitten die dan? Die had ik net zien. Nee, het is hier al heel jacht, dus ik ga ze net in beeld. Ik zie Jelle Boerenmars zitten. Jelle Boerenmars zitten van de ploeg zit er ook bij, hakken langs. Ja, en Albert van de ploeg zit er ook bij. Ze zitten hier met z'n beiden. Ik roep gewoon naar die mannen daar. Wisten ik van niks natuurlijk. Maar ja, als je wethouder bent Boerenmars, dan kun je wel even praten. Ja hoor. Wat vind je van deze jongen? Nou, ik vind het een prachtige avond. Het is hartstikke mooi dat
zulke ondernemers, stadondernemers, sportploegen even de soortjes gezet worden. Geweldig. Nou, Rijer had de prijs dus allemaal aan kunnen wieswijzen. Ja, en nog een andere ondernemer in Kolman. Dus wat dat hartstikke grutst op de gemeente en onze ondernemers. Jongen, zit Albert van der Ploeg. Nou ja, je had een favoriet, denk ik. Die onderneming van het jaar, die komt nog. Probo, denk ik, ben je ook fan van, of net? Ja, zeker. Probo ga ik altijd zijn als een groeibriljantje. Maar ik ga jongens even jongen, je mag alweer respect voor Bombi. Dus, daar ben je meer. Daar ben je meer. Is zo mooi, hè? Ik woed er stiekem zelf wel in die ballenbak, maar ja. Ja, dat dacht ik al. Dat is heel mooi. Even iets bij. Maar dit echt geniertje. Ik vind het prachtig. Mooi. Albert van der Ploeg en Jelle Boerema, jouw man, een applaus. Want zonder de gemeenten, dan zouden we hier in Noordoost-Friesland net zo mooi Libië kennen. En ja, we hadden dus de dame al even jet, Probo. Probo die is nomineerd als onderneming van het jaar. Want ja, er wordt zo mooi werken hier in onze regio. We vergeten dat soms wel eens even. Maar we gaan nog zo'n prachtige wei. We zijn vanuit hier te Westrijn. Ik ga het laatst testen. 3,5 minuut bij Wiendokken. Maar dan hebben we een bekeuring. Maar Claire, we zijn er zo. Probo is een van de nomineerden van de ondernemingsprijs. Maar laten we ze al hier nog eens op een ritje zetten. Daar komen we zo aan. Veenstra Transport. Aanvankelijk werd er met bakfiets en paard en wagen vervoerd. Die tijd is voorbij. Nu is Veenstra Transport een internationaal opererend transportbedrijf met alweer de 4e generatie aan het roer. De wagens van Veenstra zijn dagelijks te vinden op de snelwegen in heel Europa. Daarmee is het bedrijf een ambassadeur voor Noordoost-Friesland. Ik ben echt overal te vinden op de wegen van Europa. We nemen de naam Veenstra en de naam Dan Woord. Nemen we mee door heel Europa heen. En we hopen dat het een stukje uitstraling houdt. En dat er mensen beginnen te denken van hey, dan worden we zo dat lezen. En laten we wel eens opzoeken op elkaar. En misschien willen we daar ooit wel eens een keer heen. Koninklijke Damstra Installatietechniek. Van wagenmakerij tot hypermoderne installatietechniek. In 2010 kreeg Damstra het predicaat koninklijk. Het gaat niet alleen om kwaliteit. Ook innovatief en energiebesparend denken behoort tot de expertise van Damstra. Dit komt naar voren bij diverse projecten in heel Nederland. Meer dan 100 jaar ervaring en een begrip in de regio. Ik ben gewoon flexibel en het zie je goed zeggen van jongens, volgende week mam starten mijn grote put kwam dat doen, dan zeggen we ja en wie baat erin. Omdat we een familiebedrijf zijn, kunnen we dat gewoon echt heel snel schakelen. Iedereen had zijn taak binnen de organisatie en samen met het personeel kunnen we ja, eigenlijk wat dat betreft de hele installatiewereld gewoon. Probo. Gestart als beletteringsbedrijf en uitgegroeid tot een van de snelst groeiende bedrijven van Nederland. Met verantwoorde materialen en milieuvriendelijke inkten maakt Probo duurzame producten vanuit Dokkum. Probo heeft het afgelopen jaar druk gebouwd om nog meer ruimte te creëren voor de groeiende markt. Een bedrijf met een missie, een duurzame groeibriljant bezig met een indrukwekkende opmars. Die nieuwe hal biedt natuurlijk ook weer nog meer kansen in print natuurlijk. Dat betekent ook dat we nog meer nieuwe producten kunnen gaan ontwikkelen. Het ontwikkelen van nieuwe producten betekent ook dat er nieuwe collega's nodig zijn. Dat is natuurlijk goed voor Probo, maar ook voor deze regio. De genomineerden voor de categorie onderneming van het jaar. En ze staan hier bij mij op het podium. Ik begin even mooi van links naar rechts. Koninklijke... Hoe wie dat toen? Is dat voor het eerst is, mochtest? Nou, prachtig natuurlijk. Dat maken ze net vaak maar hier in Nederland, dat je koninklijk onderscheiden wordt. Hoe kreeg je dat? Op wat voor manier jest dat? Nou ja, je maakt er meer dan 100 jaar bestaan natuurlijk. En je wordt helemaal screend. Dat je van top tot teen weer naar waar jij je dien hebt. Je maakt meer dan 100 mensen in het werk hebben. En je maakt in Boetland werkzaamheden hebben. Je bent een apart bedrijf, ik had zo wat research, we hebben het correct al. Je bent begonnen met een wagenmakerij ooit. Wat hast u daar nog van mij gekregen? Net misschien heel even de lijven, maar die divers van generatie op generatie terugstelt. Ja, wat heb ik er van mij gekregen? Ja, ik meen, hij zien paken en daar de oerpaken van. Nog één keer. Ja, mag ik dat zeggen. Dus hij zien paken en daar de oerpaken van. Daar is hij begonnen met een wijnmaker. En daar is het ontstaan steeds maar. En steeds maar verder. En toen op laatst weer water en gas. En zei er uit groot was steeds maar. Ja.
Waar wil je hem als Damstra nou nog in? Waar lees je hem uitdagingen? De duurzaamheid. Hè. Onze vrouw, en die ben we afhankelijk van fossiele brandstoffen nou. Maar het kan ook op een andere manier. Het kan ook door het duurzame energiesysteem. Zoals zonnepanelen, windmolen, biogas en dat soort dingen. En daar willen we 100% als bedrijf voor inzetten. En ik denk ook dat het voor onze toekomst, voor onze band, dat het heel belangrijk is dat we samen onze vrouw omgaan. Blijft met deze nominatie? Echt geweldig. Ik ben echt helemaal verrast dat we genomineerd zijn. Ik denk van waar dus daarvoor nomineerd. Nou, daar zit er een peer daar vast, ongetwijfeld. Super. Helemaal goed. Damstra. Koninklijke Damstra Installatietechniek. Hey, ik vreeg dat ik Bert, Johan, mag ik even naar goed gaan? Ja, klopt. Ik zei, kijk, je zit het zien hoe de Noord-Nederlandse draadindustrie. Ja, zei het ook. Schuint erin al. Ja, maar echt zien hoe DVC. Klopt ook. Ik ben daar elke week, ik ga daar verplichtingen. Elke week denk ik dat er weer een stuk bij dat pand onder zit. Klopt ook wel een beetje. Toch? Beetje bij beetje uit. Hoe kreeg je dit voor elkaar? Ik denk een van de belangrijkste dingen is dat wij zeggen van wij zijn er voor resellers. Dus de wederverkopers, wij zitten niet bij de eindklant en wij faciliteren die resell met alles wat we hebben op het gebied van digitale print om maar vooruit te kunnen. Het jongste bureau van deze genomineerden, 2001 begon. 100 medewerkers al, dat vind ik een knappe prestatie. Op dit moment zijn we met 130 collega's. Dat wordt zo hut, waar ik alleen het kaartje maken meestal. Klopt. Er zitten een paar in de zaal en de andere 100 man die kijken allemaal thuis via de RTV NOF. En nou hopen dat het hem winst. Want Jim Koen nu wel. Ja, zeker. Natuurlijk. Alle 130 mensen hoor. Alle 130 mensen, keurig. Harm, ik wil dat het me yes, maar ik heb een paar streepjes bij. Ik had streepjes zetten, hè? Mooi. Ik zit hier achter de coulissen te streepjes zetten. Ja. En, wie had er tussen staan, het is nog 60% die dus kind, we zetten mooi erop. We zetten mooi terug. Als nog een paar mensen wist, dan jij dat wel. Goed. Veenstra Transport. Ja, misschien eigenlijk totaal net te vergelijken, überhaupt al net. Waar leidt Jim succes? Wel uit uw succes. Uw bedrijf is ook al leidt in de middenmoot wat leeftijd betreft. We zijn 16 jaar hier, we zitten boord tussenin, tussen de beide bedrijven. Wellicht worden we ook ooit nog eens een keer koninklijk, of we goed eens bij het door. Ik zou het zeggen, van ik in WA bijna bij langskomen bij hem. Nou, zo is het. We zijn in ieder geval wel eens in Boedeland geweest. Dus wat dat betreft kunnen we mij doen. We gaan hier 100 mensen. We gaan hier 100 mensen moeten werken. 200. Of 200? Nee. Nee, 300. Nee, maar ik zeg misschien 300. Nee, we gaan, ik denk, een 34 man niet hier. Jim, had je een focus ik al nog op verlijnd door die heren hinnen. Wagenmakerij. Nee, sorry, dat zeg ik wel verkeerd. Bakfiets. Ze hingen bij hem klant werd een keer vroeger, dat hij haast kent in ieder geval. Hinder, Ween. Dat is ik helemaal oorsworden. Het is vroeger is het ooit begonnen als beurtvaartbedrijf. We lezen nog steeds onder de Eker was er 40 met het bedrijf. Dat is inmiddels een heel snel sletje geworden, maar dat is er nog steeds. Uiteindelijk is het trouwde hier een bedrijf waar machineauto's, kiepauto's, voor de wegenbouw. In de jaren 80 zag dat werk helemaal in. En toen hebben we de bakers hebben we toen verzet. Toen gaan onze ouders, die hebben het bedrijf weer helemaal opgekrikt. En we hebben in het internationale transportland gekomen. Ja. Maar alle verschillende klanten hier in de regio. Nou, gaan we dus een hele rit maken. Wat is dan de volgende stap? Als je dan, ik zeg het nog even een keer, van bakfiets naar Hinderween, veevervoer, kiepauto, nou de vrachtwagen. En dan? Zwevend door de lucht, met luchtkasten? Nou, ik denk dat net gebeuren gaat, maar we proberen wel bij de tijd te blijven. Door te investeren in Euro 6 motoren. Goed voor het milieu, maar de uitstoot het dat een beetje. Ja, zo proberen we toch bij de tijd te blijven. Dat is liever belangrijk voor hem, die milieueisen. Of de milieu in ieder geval, waarom daarmee doen? Dat is heel matten. Natuurlijk, het is hartstikke belangrijk voor het milieu, maar ja, ook voor uw eigen kosten. De brandstofverbruik van Euro 6 is lager en ja, dat speelt het al in mij natuurlijk. Het is net zomaar een vrachtwagen die staan even in de shirt, daar zit heel wat achter. Daar zit een heel grote techniek achter, ja. Heel veel succes, alle 3 ondernemingen. Wij houden hem net langer in spanning. Oh, dat moet ik wat man. Nou, dan komt hij maar. Ik zie het hier. Nee, ik zie dat ik hier de streepjes even bijwerken. Ik hier een man met de gouden envelop. We zijn blij dat er hier is. Dirk Maus. Hij is van de Rabobank hier in Noordoost-Friesland. Kom er even bij. Maus. Stik voor stik. Prachtige bedrijven. Schitterend. Dus als het optelt, dan zien hoeveel mensen die in deze regio het werk hebben. Ja, en ieder bedrijf heeft natuurlijk zijn eigen kenmerken en kwaliteiten en ze hebben het prachtig verteld. Dus het is hartstikke spannend, denk ik, van wie het nou worden zal.
En ik denk natuurlijk, hij weet dat wel, maar ik weet er ook niks van. Dus Wij weten het al hier net. Nee, dus ja, ik weet het net dat iedereen het net weet, want het briefje... Dat zul je in die enveloppen maken. Envelopjes maken. Pak hem Maar dat wist het net, hè? Nee, ik weet het net. Okay, nou, we zat mijn maatje. Ben je klaar voor? De onderneming van het jaar is Probo. Heel hartelijk gefeliciteerd. En breng de felicitaties over aan alle 120 mensen binnen het bedrijf. Geweldig. Zal ik zeker doen. Voor ons een hele mooie stimulans om keihard door te innoveren in de regio. Om de printmogelijkheden uit te breiden die we hebben. En ook om door te blijven zoeken naar nieuwe talenten. Want talent dat zit hier ook zeker in de regio. En dat zie ik ook terug in ons team. Dus gaan we doen. Helemaal goed. Super, super. Maar Jokke, dit is er nog. Ja? Die mij hier nog, Jan. Kijk. Weer zoveel prijzen, mensen. Heren, proficiat, jem ik, want je steekt net voor niks. Proficiat, hè? Ja, dankjewel. Want ik al die andere mensen die krijgen na de uitsturing ik al hier nog een nominatierapport en een juryrapport mee. Want eigenlijk mensen bent alle drie winners, maar er komt maar één de beste wijze voor het publiek. Het publiek had haar stem uitgebracht. Nog één keer een applaus voor Probo uit Dokkum. Ja, de wegen achter de coulissen die worden steeds langer, heb ik het gevoel. Maar we gaan dit keer weer opred. Probo dus de grote winnaar van de onderneming van het jaar. En dat betekent dat wij takkaan binnen alweer om de laatste categorie van de jongen. En dat is de categorie van sportploegen. Van mij Erik dus de Ruisterveen bovenuit, toch? Of wie toch van Waarden misschien die best lawaai. Release, waar ben je hem? Ze binnen er alle treien en de spanning die is voor hun al hebben om te horen. Ze moest je wachten aan de eind. Welk collectief had als beste fungeerd dit seizoen? Of in ieder geval tot nu toe. Nou, het is Friesland had een keuze maken samen met de vakjury om het beste, het leukste, het enthousiaste team uit te kiezen als winnaar. Waar wit? Dit ben ik genomineerd in de sportploeg van het jaar. VV Surhuisterveen. Won maar liefst 20 wedstrijden, speelde 2 keer gelijk en verloor slechts 1 keer. Het betekende promotie naar de 4e klasse van het zondagvoetbal. Na de degradatie van het seizoen hiervoor lijkt VV Surhuisterveen terug op het niveau waar ze thuis hoort. Met grote overtuiging kampioen met 73 doelpunten voor. De comeback in de 4e klasse was een feit. We willen eigenlijk naar de 3e klas. Maar we moeten dus eerst maar eens even goed handhaven als stevige 4e klasse. Want 2 jaar alleen toch weg van weer bloeder mijn makje in. Toen ging het heel nog mis. Maar gelukkig kwamen we verleden keer in 1 ruk als kampioen. We hebben om naar de 4e klasse. Nou, en ik weet wel zeker dat we dit hier meedoen voor het linkerrichtje. Exhibition Corps Release, Dokkum. Nederlands kampioen in Almere in de klasse Exhibition Corps Junior. Daarmee verdiende het team uit Dokkum een ticket voor het EK in Italië. Een primeur voor Friesland. De succesvolle Majorette en Twirlvereniging debuteren met een schitterende ingestudeerde show en een verdienstelijke 5e plek. Een prestatie om trots op te zijn. De ambities van Release zijn om zo hoog mogelijk te komen. En een deelname aan EK, dat is natuurlijk een enorme stimulans en een mooie belevenis waar je meer aan mee wil doen. Dus het stimuleert je in het uitoefenen van je sport. Het stimuleert je als bestuur om door te gaan met waar je mee bezig bent. Het heeft als gevolg dat als je aan die EK's mee doet, dat je meer in het nieuws komt. En dat het naar buiten treedt, dat het leden aantrekt. Dat is voor onze vereniging heel belangrijk. SC Veenwouden. Een periodetitel betekende voor SC Veenwouden een ticket in de na-competitie. Hierin werd eerst DESZ verslagen. Daarna volgde een finale ronde tegen Zeerobben uit Harlingen. Met passie en vechtlust werd in de thuiswedstrijd het karwei afgemaakt. Met spelers louter uit eigen dorp werd sportgeschiedenis geschreven. Promotie naar de 1e klasse. Na de winterstop voelde het kwartje pakken we het fantastisch op. En zetten we gewoon een geweldige reeks neer die er eigenlijk voor zorgt dat we perioden pakken. En in die flow troszettende hebben we een geweldige na-competitievoetbal. En vond ik dat we uiteindelijk een ploeg als Zeerop in de finale, die u in de competitie eigenlijk 2 keer van de mat spelen, wie in de na-competitie sterker winnen. En
ja, echt gewoon een ontzettend geweldige prestatie deel zet haar. 3 genomineerden. Finn Waarden, Zusterveen en Team Release. Ze zijn intussen hier bij me kwamen op het podium. Ik wil even net oneerbiedig want in voetbal, maar Elsen niet in voetbal. Dus ik ga even naar Team Release. Ja. Exhibition Corps. Wat houdt dat in? Ja, het is een discipline binnen de majorettenwereld. Het heeft te maken met dat je een bepaald deel van de show mag marcheren en een ander deel op de vloer een oefening mag doen. Ja, er zijn verschillende disciplines die je binnen de majoret hebt. En het exhibition team is dit jaar Nederlands kampioen geworden. Heeft het geluk gehad dat ze genoeg punten hadden om naar het EK te mogen. En daar hebben ze prima gepresteerd. Dus dat... Want dat marcheren, dat had je hem vanuit Dokkum helemaal bij gebracht? Ja, klopt. We hebben verschillende sponsoren gezocht. We hebben mensen al en bij de ouders heel hard werken om naar Aldielbier te halen. En uiteindelijk ben we op 1 oktober naar Italië vliegen. Italië. Dus Jim had 4 sport weg. Ga Jim wel eens in Italië voetballen? Nog net, maar dat komt dit. Finn Waarden? Nee. Nee, dus wat dat betreft, Jim, nou ben je 0 voor. Nou, misschien wel. We zullen zien. Hoe actief ga je in Westen, mensen, om stemmen te krijgen? Zeer actief. Ja, websites. Iedereen had al een hoesmodel waar hij naar Karspelen en overal. Dus, bliksem. Nou, ik zit zwet er op een hal bij de man van Finn Waarden, hè? Het is de beste ding, absoluut. Hoe mooi is dat Jim hier jong binnen? Want volgens mij van mij zie je hem in Bo. Ja, dat is fantastisch natuurlijk. We hebben een fantastisch team als je Alden. En we houden natuurlijk volop van de gezelligheid. Daarvoor ben we hier. De tweede helft mag nog beginnen, Haasen. Ja, maar de tweede helft ben je het best in. Dan heeft Finn Waarden, de man in het blauw. Ja, je twitter een slag in de ronde. Op Facebook, ik kwam je hem oerel zien. Ik denk dat je een meest actieve campagne viert had. We zullen zien wat dat is, maar dat doen we al, ja, inderdaad. Wat denkst? Ik ga geen idee, maar ik vond dat ik wel een leuk team. Ik weet niet meer hoe het heet, maar... Team Release uit Dokkum, Exhibition Corps. Haar fans, Zusterveen zit achterin. Finn Waarden is nog een beetje stil. Finn Waarden zit in het midden, dacht ik. Ja. Maar wat een prachtige prestatie van Jim. Jim had mijn eigen mensen die promotie bewerkstelligen, de C-robben on kant spelen. Dat hier een heel soort mensen misschien net toch in het amateurvoetbal. Nee, klopt. Goed, we zijn ook bij een oren systeem begonnen te spelen met 4 treien. Dat moest ik al wennen, hebben we 20 jaar lang gedaan. Ik zou Henk de Jong even bellen. Ja, die kan misschien wat leren van die trainer die wij dan hadden. Dat werkt een goeie trouwens. Dat wie Germ de Jong. En dankzij hem denk ik wat wij eerst kennen. Want die had ik heel wat moois delzet. Omschreeuw die zaterdag van de promotie nog een keer. Want het wie een dij. Dit is spannend, maar dat wie denk ik misschien wel de meer spannende dij van SC Finn Waarden. Ja, dat klopt. Als Betiert begon het eigenlijk al. We hadden toen met we Betiert bij in de kantine gezeten, hebben we soep en broodjes aan. Jim ben ik begonnen met de tweede helden. Ja, zeker. Dat ben je trouwens ook wel aardig goed in. Maar toen daar begon het al. Nou, en op zich vielen we, wie net zei dat iedereen nog heel zenuwachtig was, wel echt gewoon de botsin in hier. En de weken daarvoor voetbal nog heel best in C-robben. En toen zien we echt wel het idee van, nou ja, we zullen dit wij ook wel eens klaar kennen. En volgens mij wie de wedstrijd, hier is veel met red vanaf. Nou, Mij Omroep Friesland, mag ik er al even bij zeggen. Man, je weer op werk komen. Ja, bijna nou. Volgens mij weer net om aan te kleuren, maar wie pakken hem voor, dus dat fantastisch feest daarna. En nou, want je bent promoveerd, wel even handhaven, hè? Dat zit er wel goed uit, hè? Dus dat hopen we dat dat gebeurt, ja. En Zusterveen, je stomen gewoon terug naar die orenklasse? Nou, we hadden dit hier even ertussen hier, maar volgend hier, we hebben gewoon weer kampioen. Het is op televisie West en het is ook op internet in Karspelen, dus dat is opname. Bouke, we moeten net langer praten, want er willen we meestal zenuwachtig. Want ze ergens op zitten te wachten dat die tweede helft wil. Dat is wel helemaal duidelijk. Waar beter kan een prijs uitreiken aan zo'n ploeg dan een kampioen zelf? En we hebben, vind ik persoonlijk, ik als volleyballeefhebber, een bijzonder persoon bereid voor om de prijs aan je uit te rekenen. Ze is maar liefst 4 keer Nederlands kampioen geweest. En daar zijn we best wel trots op wezen. Maar ik een heel groot applaus voor Alice Postuma.
Uit die verneemde volleybalfamilie, hè? Haar broers kon ook wel aardig volleyballen, had Gert. Ja, die kent ik wel. Je broers en zo. Dat... Ik heb een lietsbroerke, ja. Die volleybal nog wel, die sjuk nog wel eens ergens terug. Nee, volleybal niet meer. Helemaal net meer. Amateurniveau toch nog wel? Nee, dat is ik. Scannerklappers, dat is ook al klaar. Scannerklappers is klaar, ja. Nou, ik ga een paar keer zien ze spelen. Ik vond het altijd verratten met een zaterdag dat ik daarheen moest. Ja, dat dacht ik al, ja. En wie net altijd even leuk. Nee. Hey, 4 keer Nederlands kampioen, dat viert volgens mij nooit weer. Nee. Nee, en Europa ook natuurlijk, hè. We willen tarde van Europa worden, ja. Is het moeilijk om daar te komen? Misschien is dat nog net niet het moeilijkste, maar om daar dan ook te blijven. 4 keer het achterkort wel en Europa. Ja, dat is het handhaven, dat is het moeilijkste wat er is. En als je dan een goede basis hebt, ook uit je eigen omgeving, dan is dat heel goed. Ja. Wij hadden de man net langer in spanning, want ze zit me te zien en de dame, excuseer. Die zit me te zien van shit op, dus dat gaan we maar gauw dan. Alice, geen ding gong. De sportploeg van dit jaar is SC Veenwouden. SC Veenwouden wint de sportploeg van het jaar 2015. Wauw. Ik jou die bovenste muis pakken, het glasstuk. Deze pak ik nog even. Meestal in het glas een stuk pakken. Ik hoop dat je met uw eigen dorp volhouden kennen. Ja, dat doen we weer. Ja. Dankjewel. Ja. Draaien tutten. En de bokaal, Harm Goerverder heeft verschrikkelijk En zwier. handhaven natuurlijk, hè? Ja. Dankjewel. Ons kom ik eens praten. Dat mij wel, dat mij wel. Oké. En de draaien tutten. Ja, fijn. De ridder. Ja, zeker, de ridder. Leuk, hè? Ja. Nou, ik geloof dat de ploeg wel blierd is. Ja, zo de channel, ja zeker. Ja, prachtig. Is dit een bekroning? Ja, eigenlijk wel. Ik vind dat wij uiteindelijk een fantastische tweede seizoenshelft draait. Ja, dit is hartstikke leuk dat wij dit nou wonnen. Ja, super. Waar komt het te staan? Nou ja, je zegt wel, als we vroeger Leeds winnen, kregen we een beker. En dan kregen elke week in de mei. Zo zit het ook in. Dat verhoort het nooit weer, hè? Ik denk het net. Hij stiert erop, maar ze hebben goed zien. De RTV NOF Level Sportswear sportploeg van het jaar 2015. Namens Level kreeg hem deze er ook bij. Te besteden daar €250. Dus doe er alsjeblieft wat leuks mee. De Blom, ik zou die dan misschien elke hele dag terug, ja, want door had de lijst er helemaal niks meer aan. Dat wordt helemaal niks. En dan nog een keer een heel groot applaus voor de sportploeg van het jaar 2015. En nou zou het wel mooi wezen om aan te sluiten met alle winnaars op dit podium. Alle winnaars, moeten we heel graag Dan naar wordt voren het test op vregen, het podium dus het horen kan. even zien hoe dat gaat. Kom erbij. Er worden nog felicitaties uitdeeld. Terug Sruster Veen en terug Release. Ik zei mijn nominatie op zak. De winnaars komen erbij. Onderneming, ondernemer, alle jaren naar voren. Maar dan kunnen we ze nog één keer op een rietje zetten voor de mensen die een beetje letter inskekelen binnen. Het lunchhoes moet er nog. Memmerek bij. Komt helemaal goed. Och, het hele team van het lunchhoes komt er voor erbij. Aan haar zij, helemaal goed. Hebben we ze nou bijna al hier? Ja, dat wil ik al. Waar missen we nou nog? Kroep een keer een beetje meer Tim van Roon. Dan kunnen ze alle hier nog een keer goed zien. Alle hier op televisie en hier in de sale. In de All Dutch in de Westreen. Want dadelijk dan gaat die bar gewoon hier. En dan kan Elsen hier nog even lekker daar, een feestje vieren. Ook die mensen die hier net stenen. Want we vinden hartstikke wies dat ze er al hier in bouwen. Absoluut. Ik wil ook een heel groot applaus voor iedereen die nomineerd wie. Want dat is echt heel belangrijk dat Matthijs Friesland Jim die eer gunt had. Ik voor alle genomineerden. Hartelijk gefeliciteerd aan mij. Zullen we dan in stijl afsluiten? Worsthoos alsjeblieft, tas jongen. Zullen we er een feestje van mij? Zullen we nog echt even gewoon... Had de motor al voortgebracht? Ja, die staat al in het hok. Die ga ik al in het hok zetten. Ik denk dat de wak net van het paar keer gewoon. Wie zet hem in? Meesken Bosma. Al je troost. Oké, en Polonaise, al wat mij bedoelt, dankjewel. Elsen Inge, gefeliciteerd. Ja. Ja. La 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Het dondert en het bliksemt en het regent eens het bier. Het wordt dus bomben als de zuipen, dat is de enige manier. Om de juiste koers te varen met de wind in onze rug.
Geniet met volle teugen, zulke tijd komt nooit terug. De hoedje voor het ergste is zeer goed voorbereid. Hou het hoofd maar boven water in deze turbulente tijd. Straks gaat het gebeuren, het is eens en dan nooit meer. De hemel breekt pas open en dan gaat het hier tekeer. Allemaal rond de derde bliksemt en het regen meters bier. Het wordt dus pompen, dat is de enige manier om de juiste koers te varen met de wind in onze rug. Geniet met volle teugen, zulke tijd komt nooit terug. Ja la, de Polonaise, ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Laat de tijd zijn weg, leven gaat zoals het gaat. Maar zorg dat je erbij bent, dat je weet dat je bestaat. Laat het vreugdevuur in branden, doe het onrecht in de pan. Geniet met volle teugen, pluk de dag zoveel je kan. Het dondert en het bliksemt en het regent meters bier. Het wordt dus pompen of verzuipen, dat is de enige manier om de juiste koers te varen met de wind in onze rug. Geniet met volle teugen, zulke tijd komt nooit terug. Het dondert en het bliksemt en het regent meters bier. Het wordt dus pompen of verzuipen, dat is de enige manier om de juiste koers te varen met de wind in onze rug. Geniet met volle teugen, zulke tijd komt nooit terug. Uit volle borst, we varen met de wind in onze rug. Geniet met volle teugen, zulke tijd komt nooit terug. Die allemaal. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Nog één keer een applaus voor alle winnaars, alle genomineerden. De bar is van nou, je hebt nog een pilsje gegeven. Bedankt voor de gezelligheid. De Aldus bedankt dat we wijzen mogen. Gaatse Bosma, hij sluit af op een feestelijke, muzikale manier. Wat een prachtige jongenbouwke. Oh, wat een feest vooral. En wat een mooie winnaars hebben we van de Jonas Joen. Het zit erop, Harm. Schitterende winnaars. Jonne is omflijn. Meesken, morgen staat er van alles op rtvnof.nl. We willen een paar meesken bedanken. Ja, een PR, absoluut. hè? Ja, een PR, net heel vol, ja. Natuurlijk alle vrijwilligers van RTV NOF. RTV Noord is Friesland die mij helpen om dit... Het wien er meer dan 24 meesken. Ja, en ik vrijwillig deze hele uitsturing meemaken ha. Dus bedankt daar in ieder geval voor. Iedereen die stemd had in heel Noord-Friesland en der boeten voor de genomineerden en vooral ook voor de winnaars. Tegen dank dat je mij die hier mij. En in het bijzonder willen wij onze gastheer bedanken. De All Dutch. In de Westerijn. Ja, Mella Prins, mij zien personeel. Ja. En presentatietechniek Holland, PTH uit Kalmensweg. Zij ik bedankt voor de technische ondersteuning. En het prachtige podium wat hier achter u staat, want dat mochten we van hun broeken van de Jonne. Vanaf morgen staat deze uitsturing op onze site rtvnof.nl en dan kunnen we hem nog een keer weer omzien. Inclusief alle reacties van alle winnaars en alle genomineerden. Ik weet net hoe het met deze zit, Bouke, maar ik zei ze gewoon ontakken hier. Die meisjes er een traditie van misschien al. Tot volgende keer. Hoi!